Dit is het nieuwsbulletin van 3:30 met Roze Krijter en Rab en Wing. Malafide makelaars zorgen ervoor dat sommige studenten zich niet meer veilig voelen in hun eigen studentenkamer. Dit is een probleem waar heel Nederland mee kampt. Ook in Zwolle hebben studenten dus last van deze praktijken. Hier aan tafel zit Germaine Ellekamp. Hij heeft onderzoek gedaan naar de zorgelijke praktijken van makelaars en huisbazen. Germaine, goedemiddag. Wat is er precies aan de hand? Ja, we hebben inderdaad deze week onderzoek gedaan naar malafide makelaars. Het blijkt dat studenten in Zwolle, maar ook elders in Nederland, last hebben van zogenoemde huisjesmelkers. En jaarlijks organiseert SP Rood, dat is een partij van de SP voor jongeren, een verkiezing voor huisjesmelkers van het jaar. En wij spraken met voorzitter Lieke Smits over de problemen die de SP constateert. Na schimmel op de schuur, op de muur en lekkende ramen worden er meer problemen geconstateerd. Daarnaast krijgen we ook steeds meer klachten binnen over intimidatie, knokploegen. Mensen die bang zijn voor een huisbaas. De deuren barricaderen 's nachts. Huisbazen die overal binnenkomen. En dus gewoon altijd met hun eigen sleutel de kamers inlopen. Nou, dat soort verhalen. Zoals je hoort benoemt Lieke ook het barricaderen van deuren. Dit gebeurt met een reden. Lieke vertelde daarover het volgende. Heel veel diefstal horen we, ook door huisbazen. Maar ook bijvoorbeeld gewoon dat iemand thuis komt en dat al zijn spullen op de stoep staan en dat de andere sloot op de kamer zitten, dat soort dingen wel. We hebben nu net, zijn we bezig ergens in een grote studentenstad met een onderzoek daarnaar. Omdat daar een huisbaas is die ofwel zelf of andere mensen in opdracht van hem spullen laat verdwijnen en dat ook wel eens heeft toegegeven. Maar diefstal is niet het enige probleem waar de studenten mee kampen. In sommige situaties is het leven van studenten zelfs in gevaar. In Groningen is de SP een onderzoek gestart naar een volgens de gemeente levensgevaarlijke situatie. Lieke vertelt ook wat precies daar aan de hand was. We hebben laatst ook een verhaal binnengekregen van mensen met een koolstofmonoxidemeter die steeds afging, zo'n melder. En die huisbaas zei, oh, dat is een error, haal de batterijen er maar uit. En toen is er een team langsgekomen van de gemeente om het te meten. En toen bleek dat er gewoon een dodelijke hoeveelheid aanwezig was in dat huis. En we spraken ook met Joost, dat is een student uit Zwolle. En die is inmiddels, wordt die gek van zijn huisbaas in. Hij woont met een aantal studenten in een woning en moet zelfs in huis soms een paraplu dragen. Laatst bijvoorbeeld stroomde uit het plafond toen iemand het doucheputje aan het leeghalen was. Stroomde gewoon water naar beneden. Het was echt gewoon een waterval die uit het plafond viel. Hebben we over gebeld, er is iemand van de gemeente komen kijken en die zei van ja, dit kan gewoon niet. Dit huis staat in de top 5 ergste huizen wat ik ooit gezien heb. En samen met Joost heeft hij met zijn medebewoners meerdere keren geprobeerd om zijn huisbazin hiervan bewust te maken. Het is al meer dan een jaar aan de gang. Er wordt nog steeds geen actie ondernomen. Als je doucht ga je ervan uit dat je schoon wordt, maar in het huis van Jasper is het nog maar de vraag. De badkamer is echt een ramp. Er zit gewoon schimmel op het plafond. Het is gewoon niet schoon. En de keuken is heel slecht. Het is zo vies en er lopen overal muizen. En die zijn gewoon niet weg te krijgen. We doen er echt wel best wel wat aan om dat te proberen. Maar het lukt gewoon niet. En we hebben dat ook al aangegeven. En we zouden een nieuwe keuken krijgen en een nieuwe douchecabine. Maar daar zit ook nog steeds gewoon geen schot in. We houden de situatie van Joost in de gaten en verwachten de verkiezing van de SP af. Die uitslag wordt volgend jaar bekendgemaakt, begin 2014. En de linkse partij heeft in ieder geval vorige week in de Tweede Kamer aangedrongen om met een actieplan tegen huisjesmelkers te komen. KPN heeft een telefoondienst voor doven en slechthorenden geïntroduceerd. De dienst maakt het mogelijk om doven en slechthorenden te laten bellen. Gesproken diensten worden omgezet in een geschreven gesprek en ook kan een gesprek worden vertaald door een doventolk. De reacties zijn positief. Een woordvoerder van de Koninklijke Kentalis, een organisatie die onderwijs biedt aan doven en slechthorenden, vindt het een fantastisch initiatief. De telefoondienst wordt gezien als een grote vooruitgang. Kentalis is blij dat door de nieuwe KPN-dienst doven en slechthorenden minder geïsoleerd zullen zijn. Vanaf 1 oktober kan iedereen gebruik maken van deze nieuwe manier van telefoneren. Wat een ziedige, miezerig en hypocriet mannetje bent u toch, meneer Pechtold. Dat zei PVV-leider Geert Wilders tijdens de algemene beschouwing. Alexander Pechtold deed alsof hij het niet had gehoord. Arie Slob van de ChristenUnie reageerde wel op Wilders. Hij vond dat het taalgebruik van Wilders niet door de beugel kon. Voorzitter Anoushka van Mittenburg greep niet in. Ze vond dat de politici prima voor zichzelf konden opkomen. Ze wilden zich niet mengen in het debat. Na afloop ging de vraag rond. Kan dit taalgebruik van Wilders zomaar? Had de voorzitter in moeten grijpen? Wij vroegen het aan een aantal studenten op Windesheim. Nou, de Kamervoorzitter had van Wilders aan moeten pakken en moeten zeggen dat dat soort dingen niet thuis horen in de Kamer en dat we respectvol met elkaar om moeten gaan. Natuurlijk de voorzitter staat in orde te houden, maar ik denk dat in het geval van Wilders dit toch wel buiten haar taakbeschrijving valt.
Ja, Wilders. Regelmatig rare uitspraken. Ik denk als je het stillegt en je spreekt het erop aan, dat je alleen maar de nadruk erop legt. Je moet gewoon negeren zo'n man. Nou, ik vind van niet. Het zijn twee volwassen mannen. Laat ze het ook maar op een volwassen manier uitvechten met elkaar. Wilders staat bekend om zijn uitspraken. Of Van Mittenburg dit blijft tolereren is nog maar de vraag. Het aantal overnames van bedrijven in 2012 is bij de midden- en kleinbedrijven met 9% gestegen. Dat meldt het Centraal Bureau voor de Statistiek. Het aantal overnames blijkt uit cijfers van de CBS in 3 jaar tijd bijna verdubbeld te zijn. De teller stond in 2009 namelijk nog op 2,4 duizend. Vorig jaar vond 38% van de overnames plaats in de zakelijke dienstverlening. Het betreft vooral organisatieadvies en ingenieursbureaus. Ook de handel, met name groothandel, valt onder een sector waar veel overnames voor kwamen. De jaarlijkse week van de eenzaamheid is weer begonnen. De week is bedoeld om eenzame mensen of mensen die eenzaam dreigen te worden samen te brengen en te betrekken bij leuke activiteiten. Een goed voorbeeld daarvan is zo'n activiteit, de langste eettafel van Nederland. Deze activiteit gaan mensen vooral in het land met elkaar om de tafel zitten en gezellig eten. Door alle tafels aan te melden op de website wordt online de langste eettafel van Nederland gecreëerd. Ook wordt dit jaar de Nationale Eenzaamheidsprijs 2013 uitgereikt aan degene met het beste idee om eenzaamheid tegen te gaan. De week is niet alleen bedoeld om eenzaamheid tegen te gaan, maar ook om het bewustzijn over eenzaamheid te vergroten. De week wordt georganiseerd door de Nationale Coalitie erbij. De week is begonnen op 26 september en zal eindigen op 5 oktober. De release van de film Feuten het feestje wordt vervroegd naar 17 oktober. Dat hebben de fans van Feuten voor elkaar gekregen nadat er in 4 dagen tijd ruim 5000 van hen de petitie hadden getekend. Wij vroegen Tim Murk, hoofdrolspeler in de film, naar de gedachte achter de titel van de film. En eigenlijk speelt de hele avond zich af in aanloop naar en op dit feestje. Wat volledig uit de hand loopt. Bij de serie en de film Feuten hoort een app. Via deze app kunnen de volgers van Feuten een week eerder de volgende aflevering bekijken. Tim speelde een prominente rol in het ontwikkelen hiervan. Ik ben natuurlijk acteur in de serie. En ik heb als acteur meegemaakt hoe populair het onder een grote doelgroep was. En ik heb een eigen bedrijf. En dat bedrijf heet Spector. Ja. En met dat bedrijf ontwikkel ik multimedia formats. Oké. Okay. Dus ik heb zelf op een gegeven moment wel gedacht, op de dikke meer jongens. We moeten dit gewoon voor Feuten gaan doen. Feuten is inmiddels aan het derde seizoen begonnen. De overal spelers in de film zijn niet alleen collega's, maar ook goede vrienden van elkaar geworden. We begonnen vrij klein, maar we zijn eigenlijk ook altijd wel klein gebleven. In de zin van dat het een heel intensief intieme groep jonge mensen is die dit allemaal maken. Ondanks de massale ontkerkelijking blijft de opleiding theologie geliefd. Zeker in deze tijd is het erg opvallend. Jeannette Koopman-Snijders, die in 2010 haar studie theologie afrondde, vindt van niet. Volgens haar raken mensen weliswaar los van de kerk, maar worden ze daarom nog niet minder religieus. Tilburg University ondersteunt deze uitspraak met cijfers van studentenaantallen. Meer leerlingen kiezen de studie theologie, terwijl er wel een duidelijke neerwaartse spiraal is te zien in het aantal studenten op deze universiteit. Pastoraal medewerkster Koopman denkt dat veel studenten voor theologie kiezen vanwege hun christelijke opvoeding. Ik kan natuurlijk niet voor iedereen spreken, maar ik denk dat dat wel voor de meeste studenten de basis is. Naast de ontkerkelijking zullen veel studenten zichzelf bij het oriënteren op een opleiding ook de vraag stellen of de kans op een baan hoog is. Koopman geeft advies. Parochies kampen met financiële problemen en de kardinaal van Utrecht heeft besloten dat er geen pastoraal werkster meer benoemd mag worden of werken. Wel zal je als afgestudeerde aan de slag kunnen in bijvoorbeeld het onderwijs. Of het nu een verstandige keuze is, weet ik niet. De kunstexpositie van Marino Marini wordt aanstaande zaterdag geopend in het Fondatie Museum in Zwolle. Marino Marini is een Italiaanse kunstenaar uit de 20e eeuw. Hij is bekend van zijn beeldhouwwerken en schilderijen. Koen Schuurhuis, medewerker en specialist van het museum, vertelt hier het volgende over. Marini is dus vooral bekend vanwege zijn beeldhouwwerken. Maar het unieke van deze tentoonstelling is dat wij ook heel veel tekeningen en schilderijen laten zien. En ook dat je hier kunt zien het belang van die schilderijen. Want je ziet als het ware eenzelfde soort voorstellingen tweedimensionaal, plat, als die hij uiteindelijk later driedimensionaal uitwerkt. Dus hier zie je een beetje hoe hij te werk gaat. Hij laat zich inspireren door vormen en kleuren op een plat vlak. En die werkt hij uiteindelijk uit in 3D, in brons.
Naast de expositie van de kunstenaar zal er zaterdag ook nog een andere expositie van stad gaan over. Als museum maken wij tentoonstellingen die aan onze collectie als het ware gekoppeld zijn. Van Marini hebben wij in onze eigen collectie hebben wij een beeldhouwwerk. Dat was eigenlijk voor ons een aanleiding om zijn werk, wat er bijna allemaal uit Italië komt, om dat hier te tonen. Daarnaast werden wij door iemand getipt dat wij dit werk konden lenen gedurende 3 maanden. Beide exposities zijn vanaf zaterdag te bezoeken in het Fundatiemuseum in Zwolle. De grootste kunstenaar die Zwolle ooit gekend heeft. En dat is een kleine serie, een familieportrettengalerij van de familie Kraaivanger. Jasper Sillessen is de nieuwe eerste keuze in het doel van Ajax. Dat heeft trainer Frank de Boer, de 24-jarige keeper, gisteren laten weten. Komende zaterdag tegen Go Ahead Eagles staat hij al onder de lat als vervanger van de alom bekritiseerde Kenneth Vermeer. Ajax-trainer De Boer liet aan het begin van het seizoen nog weten dat Vermeer de eerste doelman dit seizoen zou worden. Maar enkele matige optredens later heeft hij zijn beslissing toch gewijzigd. Vermeer staat al geruime tijd onder flinke druk en na een erg matig optreden van de goalie in de toppen tegen PSV trok De Boer zijn conclusie. Het is voor het eerst sinds zijn overstap naar Ajax in 2011 dat Sillessen een kans in de basis krijgt. Alcoholverkopende horeca en Meppel zijn niet bang om door de accijnsverhoging op drank minder winst te maken. Ook vreest de horeca de in januari 2014 verhoogde leeftijdsgrens niet. Eigenaar van een van de grootste cafés in Meppel, Oasis, vertelde dat zijn klanten meestal toch wel 18 jaar of ouder zijn. Een werknemer van Herberg Het Plein, prijswinnaar van het gezelligste café van Nederland, zei het volgende over de nieuwe leeftijdsgrens. Nee, daar zijn we niet bang voor. We denken dat het oude publiek wel het oppakt. Maar de discotheek Lord Nelson baalt wel van een nieuwe leeftijdsgrens. De meeste klanten zijn tussen de 16 en 20 jaar, dus zij zullen grofweg de helft verliezen. Zij melden in de Meppeler Courant dat zij vanaf 1 januari een proeftijd van 3 maanden open zullen blijven. Wanneer Lord Nelson nog genoeg omzet maakt, is er niks aan de hand. Zo niet, dan zal Lord Nelson gaan sluiten. Maar de eigenares van Café De Kansel blijft optimistisch en vertelt dat ze minder klanten verwacht in de categorie 16 tot en met 18, maar ze mogen van haar nog gerust komen om wat cola of Fanta te drinken. Ook verwacht deze eigenares geen verlies. In de afgelopen weken zijn al meerdere Nepalese werknemers overleden door de barre arbeidsomstandigheden. Dat laat de Britse krant The Guardian weten. De Nepalese werken daar aan de infrastructuur, steden en stadions die nodig zijn tijdens het WK voetbal in 2022. Veel arbeiders is een hartaanval, veroorzaakt door de hitte in de woestijn al fataal geworden. Verder worden de arbeiders niet betaald, krijgen ze slecht te eten en in sommige gevallen wordt zelfs hun paspoort afgenomen, zodat ze niet terug naar huis kunnen. The Guardian noemt het een geval van moderne slaverij. Wereldvoetbalbond FIFA, die de organisatie van het WK in Qatar gaf, zegt zeer bezorgd te zijn over de situatie. De aanstelling van Qatar als gastland is al vaker in afspraak geweest. Zo zal het toernooi dat doorgaans in de zomer wordt afgewerkt waarschijnlijk naar de winter worden opgeschoven in verband met de verschrikkelijke hitte. Critici denken dat de FIFA het toernooi in de woestijn staat, organiseert om daar het meeste geld te halen valt. De Queen of the Benelux wordt aanstaande zaterdag gekozen. Het is nog niet bekend wie er gaat winnen. De Queen of the Benelux is een misverkiezing die elk jaar wordt gehouden. De misverkiezing is al vanaf 2009 aan de gang en is een van de meest gangbare misverkiezingen om aan mee te doen. Jolien, Johanna, Daphne en Daphne zijn de koplopers en het wordt nog een spannende strijd. We spreken hiervoor met Marlou Schutter, kandidaat van de Queen of Benelux. Hallo Marlou. Hoi. Hi, hoeveel ervaring heb jij op het gebied van misverkiezingen? Hiervoor had ik eigenlijk helemaal geen ervaring. Het is de allereerste waar ik aan meedoe. Dus ik was het al heel bijzonder dat ik zo ver ben gekomen. Oké, en hoe ben je in de verkiezing van Queen of Benelux gekomen? Ik had een klasgenoot van mij, die had er via over gehoord van de meisje die er vorig jaar aan mij heeft gedaan. En omdat er zoveel aanmeldingen waren, hebben ze 2 jaar geleden besloten dat het nu in Nederland regionaal gebeurt. Dus eerst heb je een casting voor Noord-Nederland, Zuid, Oost en West-Nederland. En dus ik ben naar de casting gegaan van Noord-Nederland en daar ben ik doorheen gekomen. En daar worden dan weer 5 winnaressen van gekozen en die mogen dan naar Queen of the Benelux. Dus daar was ik er 1 van. Oké, en hoe waren de andere deelnemers in de omgang? Op zich, iedereen was heel leuk. En met Queen of the North ook. En nu met Queen of the Benelux zijn we een week naar België geweest voor een trainingsweek.
Dus tot nu toe is het allemaal nog heel leuk. En er is nog niet echt competitie. Dus ik hoop dat dat gewoon zo blijft. Oké, en heb je al een leukste ervaring tijdens de opbouw naar de finale? We zijn dus naar België geweest voor die trainingsweek. Ja. En daar hebben we een week lang alleen maar getraind op catwalk lopen. En er wordt een hele show omheen gebouwd. Dus ook dansen en presenteren. Dus daar hebben we toen heel veel workshops over gehad. En daar zijn we echt heel erg lang, ik denk 10 uur per dag mee bezig geweest. Oké, en zou je na deze misverkiezing nog aan meer misverkiezingen mee willen doen in de toekomst? Het is heel veel van voor. Ik wist niet dat er zoveel, dat je er zoveel tijd en gaat er wel in zitten. Dus en ik ga ook nog naar school, dus ik moet even kijken of ik dat kan combineren. Maar het lijkt me heel leuk om nog een keer mee te doen met een internationale verkiezing in het buitenland. Oké, en heb je ook nog tips voor vrouwen die er ook heel erg van dromen mis te worden? Dan geef ze gewoon op, zou ik zeggen. Je kan gewoon op internet kijken waar een casting is. Want je moet bijna bij alle misverkiezingen eerst met een casting meedoen. En dat je daar gewoon naartoe gaat en ervaring opdoet. En gewoon veel oefent om te lopen. En veel het nieuws kijken, want daar gaat het ook om. Je moet ook gewoon veel dingen weten wat er zich in de wereld afspeelt. Oké, nou heel veel succes. Ja, oké, dankjewel. Vandaag komt alweer het 4e studioalbum van de Jeugd van Tegenwoordig uit. Van het nieuwe album, Ja Natuurlijk, zijn al 2 singles uitgebracht. Een fan geeft zijn mening over het album. Ja, tot nu toe vond ik ze echt heel goed. Ja, de formule vond ik echt gelijk al echt een steengoed nummer. Barkie moest ik even een paar keer luisteren, maar nu ook echt gewoon echt super chill nummer. En van die teasers, ja, het klinkt gewoon echt heel goed. Al die beats van Bas Bron, die spreken me heel erg aan. De afgelopen weken zijn er verschillende video's en teasers uitgebracht om het album te promoten. Via social media probeert de Jeugd van Tegenwoordig meer mensen te bereiken dan alleen hun fans. Ja, ik denk dat het wel echt een hele slimme zet is. Zoals ook die Prinsjesdag, die hadden ze op Prinsjesdag ook uitgebracht. En was gewoon gratis te beluisteren. Ja, ik denk dat het gewoon een hele goede zet is en dat ze daar dan wel veel mensen mee aanspreken. In 2005 brak de hip-hopformatie door met het nummer What's Gebeurd. Hiermee hebben zij 3 weken lang op nummer 1 gestaan in de top 40. De Jeugd van Tegenwoordig kreeg een gouden stempel van Eendagsvlieg, maar zijn nu een gevestigde naam in de Nederlandse muziekwereld. Ik denk dat ze wel echt heel trots op zichzelf kunnen zijn, dat ze zichzelf wel echt hebben bewezen. Ik heb inderdaad ook al veel mensen gehoord die zeiden van ja, dat is muziek, ja, de teksten gaan nergens over en zo. Maar als je echt wel gewoon beter luistert, dan merk je ook wel, ook in het laatste album, dat het toch wel een betekenis heeft, ook veel teksten. En dat er wel gewoon een beetje een noot in zit, zeg maar. Het album Ja Natuurlijk ligt vanaf vandaag in de winkels. Dit was het nieuwsbulletin van 4:30. Fijn weekend en tot de volgende keer. Tot weekend.